Mosselsector heeft niet geleden onder corona. Het is dinsdag 20 april. Dit is Zeeland Nu. Wel geld nodig voor promotie. Besmettingen bij gevangenis. En oma maakt eigen kookboek. Goedenavond. Het was een spannend jaar voor de mosselsector. Maar de coronacrisis heeft er minder ingehakt dan gevreesd. Dat is de conclusie nu het mosselseizoen is afgelopen. En de sector kijkt alweer vooruit. Men wil een subsidie van €1,5 miljoen om de Zeeuwse mossel nog populairder te maken. Dit gebied heet het Gat van Stompen op de Waddenzee in de buurt van Texel. En achter me worden de mosselzaadinvanginstallaties, de MZI's, in het water gelegd voor het nieuwe seizoen. Het afgelopen jaar, 2020, was natuurlijk een bijzonder jaar. Maar de gevolgen van corona voor de mosselsector vielen mee. Voor de mosselen was het vooral een jaar met een wat beperktere hoeveelheid mosselen die geproduceerd zijn. En het is zo dat tussen de lockdowns door was in de periode die belangrijk was voor de mosselafzet. Dat is toch een beetje de periode juni tot oktober. Toen waren alle restaurants wel open. Het was een mooie zomer. Dus daardoor is eigenlijk toch een heel groot deel van het volume van de Nederlandse mosselkweek in die periode verkocht. Ongeveer 1/3 van het mosselzaad komt nu van MZI's. Over 5 jaar moet dat ongeveer 2/3 zijn. Er gaat dus de komende jaren flink wat veranderen voor de mosselkwekers. Omdat we afgesproken hebben met de overheid en de natuurorganisaties om stap voor stap het bodemzaadvisserij te verminderen en de MZI-zaad om die hoeveelheid te verhogen. Dat betekent inderdaad nog flink wat tijd erin stoppen, flink wat geld erin stoppen en dan hopen we dat het allemaal goed gaat. Veel mosselen worden hier op de Waddenzee gekweekt tot ze groot genoeg zijn om naar Zeeland te komen. De komende jaren is er dus meer ruimte nodig voor MZI's. Maar meer MZI's in Zeeland is geen optie. De Waddenzee houdt de voorkeur. Maar ook toch wel vanwege de opbrengst van het MZI-zaad dat de Waddenzee wel de voorkeur heeft. De mosselsector kreeg vorig jaar een subsidie van ruim €1 miljoen om jongeren aan de mosselen te krijgen. Dat deden ze mede door bekende influencers een mosselchallenge te laten doen. Dan gaat de tijd nu in. Ik ben niet echt een subtiele chef, maar dat maakt niet uit. En dan doe ik de muggenverspreiding. Om de hele schilddiersector te helpen is er een nieuwe subsidieaanvraag gedaan van €1,5 miljoen. Dan hebben we een aanvraag gedaan samen met de oestersector en de hangcultuurkwekers. En dan zouden we dus zo nog weer een extra boost aan de afzet kunnen geven. Dat geld gaat dan mede naar online campagnes, maar ook naar activiteiten in Ierseke. Nog meer werk maken van de activiteiten rondom de start van het seizoen. Ook een voortzetting van de Mosselboulevard in Ierseke die vorig jaar toch een succes was. Dat wat we nog wat willen uitbouwen. Dus zo proberen we iedere keer weer met nieuwe ideeën aan de weg te timmeren. Het nieuwe mosselseizoen start op 7 juli. Het lijkt er wel heel sterk op dat de terrassen volgende week woensdag weer open mogen. Maar tot de persconferentie vanavond is het afwachten voor de horeca. Mogen we wel, mogen we niet? Heel spannend. Vita Antonissen is eigenaar van café De Snor op de Grote Markt in Goes. Na bijna een half jaar dicht te zijn geweest, mag haar terras dus waarschijnlijk weer open. Van 12 uur 's middags tot 6 uur 's avonds. Een mooi begin, vindt Antonissen, maar ze hoopt op meer. Het liefst zou ik de ochtend erbij willen. Ja, gewoon vanaf 9 of 10 vind ik ook prima. Dat je dan gewoon 's ochtends je koffiemomentje hebt in het zonnetje. En 6 uur, ja, natuurlijk wil je tot later open. Maar 6 uur is in principe ook gewoon prima. Vandaag werden de bierpompen alvast doorgespoeld en de eerste bestellingen gedaan bij de groothandel. En dan is het wachten tot 7 uur vanavond, tot het verlossende woord van de minister-president. 22 medewerkers van gevangenis Torentijd in Middelburg zitten preventief thuis na een aantal coronabesmettingen. Dat is een tiende van het personeel in Middelburg. In totaal zijn 5 medewerkers besmet. Het zijn allemaal mensen die in direct contact staan met gedetineerden. Maar die hoeven niet in quarantaine. Onder de gedetineerden zijn dan ook geen besmettingen. Gevolgen voor de veiligheid heeft het niet, laat Torentijd weten. Alleen zullen sommige activiteiten nu niet door kunnen gaan. Op het Banjaardstrand wordt niet gewacht op het 1 keer in de 5 jaar ophogen van het strand door Rijkswaterstaat. Zij doen het zelf. Anders kunnen de strandhuisjes niet neergezet worden. Ze zijn eigenlijk een strand op een strand aan het creëren. De hoogte is helemaal weggeslagen en wij zetten daghuisjes
En dat is zonder dat zand niet te doen. De kosten van €20.000 worden gedeeld door de strandexploitatie en de gemeente Noord-Beveland. Ook het strandje van Perkpolder wordt opgehoogd door de gemeente. Na de witte elastieken is er opnieuw rommel gevonden langs de Oosterschelde. Zwarte filtertjes, wat waterzuiveringsfilters blijken te zijn. Ja, liggen ze al. Dat zijn ze. Dat zijn ze. Het zijn er wel opvallend veel. Het is, ik heb echt gewoon zeg maar handen vol. Terwijl normaal gesproken zie je allerlei verschillende losse dingetjes. Van een stukje vispluis tot een wat kogelhulzen, dat soort gekke dingen. Maar nu ineens had ik gewoon echt handen vol van deze, precies dezelfde. Terwijl ik weet dat er echt tientallen verschillende modelletjes van gemaakt worden. Het bedrijf Kingfish, een viskwekerij, gaf eerder aan dat het waarschijnlijk om hun filters gaat, maar komt daar nu op terug en wil het eerst verder onderzoeken. Ze is 83 jaar oud en maakt haar eigen kookboek op de computer. Betsy de Hulu uit Oostburg is er 5 jaar aan bezig geweest en kan nu met trots zeggen dat haar kookboek zo goed als af is. Dus hier heb je het recept aan deze kant. En dat is het boek, hè. Daar ben ik aan begonnen. 5 jaar geleden ongeveer, toen kwamen ze bij ons eten. En dan hadden ze heerlijk gegeten, zeiden ze. En dan gingen ze naar huis. Oma, wij zouden dat recept ook wel willen hebben. Toen dacht ik, toen ik dat dan vele keren gehoord had, ik kan het beter maar opschrijven, dan hebben ze het allemaal. En dus kroop oma Betsy achter haar computer. Kijk, maar dit vind ik zelf ook een leuke. Dit is met de kippen. Als ik het zelf opschrijf, dat is niet zo duidelijk. En de computer die doet ook nog wel eens iets goed maken wat ik verkeerd doe. Ik geloof dat ik begonnen ben met tomatensoep. Want dat vonden ze allemaal zo lekker. Dus dan het recept eerst opschrijven. En dan natuurlijk foto's maken. Want ik had ook niet overal foto's van. Dus als ik gebrek had aan een foto, dan moesten we dat eten, hè. Voor vandaag betekent dat frietjes eten. Een verzoek van de kleinkinderen, want zonder opa's friet is het boek niet compleet. En daarom moet er gebakken worden, want het enige wat nog mist is een foto. Dat doe ik ook zelf. Ja, gewoon met mijn telefoon. Het kookboek maakt ze in een programma voor fotoboeken. Ze wordt een klein beetje geholpen door haar kleindochter en haar dochter Nelleke. Ik heb de teksten een beetje nagekeken. Zo van, en of het een beetje klopt van wat ze niet van ingrediënten. Want dat weet ze natuurlijk zelf veel beter. Maar of wij ook begrijpen wat zij opgeschreven heeft. Als je het later gaat maken, dan wil je wel dat het goed is. De liefde voor koken is bij oma Betsy eigenlijk pas op latere leeftijd ontstaan. Toen ik een beetje meer tijd had, dan kan je een keertje, dan kan je het zomaar eens doen omdat je het leuk vindt. En anders doe je het omdat het nodig is. Als je een verjaardag hebt, dan denk je, maar ik moet toch zelf gemaakte taart bakken. Wat is leuker, in de keuken staan of achter de computer zitten? Och, ja, dat weet ik ook niet. Ik vind het allebei wel leuk, maar dan toch maar liever in de keuken, geloof ik. En met deze 2 foto's is het boek nu compleet. De kinderen en kleinkinderen krijgen het cadeau op 28 april, de dag dat opa en oma 60 jaar getrouwd zijn. Sportscholen worden nog niet genoemd in het rijtje versoepelingen dat nu is uitgelekt. Sportschool-eigenaar Rob Kluwen uit Goes snapt daar niets van. Gezondheid is juist nu zo belangrijk. Kluwen is 30% van zijn leden kwijtgeraakt het afgelopen jaar. Maar heeft toch besloten flink te investeren in zijn sportschool. De sportschool is nu nog leeg, maar wel helemaal opgeknapt. We zijn naast alle lessen die wij geven, zijn we de laatste 3 maanden ook heel druk bezig geweest met verbouwen. We hebben een compleet nieuw centrum. En wij hebben dus geïnvesteerd in apparatuur waarmee we jaren vooruit kunnen, wat op de toekomst gebaseerd is. Het is ook een ontzettend groot risico wat we nemen. Want ik ben niet iemand die nog eens een berg geld achter de hand heeft. Alleen wij zijn van mening met de investering die we gedaan hebben, dat wij straks veel meer leden gaan trekken. Het doet hem zeer om te zien dat winkels en contactberoepen zoals kappers wel weer beperkt open zijn. Ja, ik hoef het niet te noemen, want we weten allemaal wat er nu wel open is. Alleen kan ik niet begrijpen dat uiterlijk boven gezondheid gaat. Niet alleen de lichamelijke gezondheid, maar een sportschool betekent voor sommige mensen zoveel meer. Zoals voor de Vlissinger Pieter Verstoep, die normaal gesproken 6 dagen in de week in zijn sportschool te vinden is.
Als we het zo zeggen, als we dinsdag zeggen, volgende week maandag mogen we weer naar de sportschool lopen, ben ik de eerste die gereserveerd. Hier liggen mijn shirts, mijn handdoeken en mijn handzeep en mijn deodorant. Altijd kant-en-klaar om het gelijk te gebruiken voor de sportschool. Wat hij vooral mist is het personeel en zijn sportmaatjes in de groepslessen. Pieter is eenzaam. Ik heb verder geen mens en geen kennissen. Ja, dat mist ik. Je voelt je eenzaam uit. En dat gaat wel. Kijk maar, het slaat wel bij jou in. Zo gezegd, het is wel moeilijk. Maar ik heb één geluk dat ik mijn hobby's heb. Ik kan me creatief kwijt. Verstoep stort zich nu volledig op het maken van diamond paintings en tekenen. Want ondanks dat er buiten nu beperkt gesport mag worden of online thuis, is dat voor hem geen optie. Nou, dan kun je gewoon zelf gelopen. Maar als je zelf nooit gerend hebt of gerend hebt, ja, is het onverstandig om dat te gaan doen. Ook voor sportschoolhouder Rob Kluwe zijn buitenlessen maar beperkt mogelijk. Wij gaan dit soort apparatuur niet buiten zetten. Dus het is mooi dat ze het bieden vanuit de politiek. Alleen, het is geen oplossing voor sportschoolhoudend Nederland. Het is lastig voor Kluwe om nu het hoofd boven water te houden. Toch geeft hij niet op. Dit is mijn droom. Binnen 5 jaar terug ben ik het gaan opstarten. Ik heb eigenlijk een centrum wat op het randje van faillissement stond, heb ik overgenomen. Dat hebben we opgebouwd naar een gezond bedrijf. Dat hebben we helaas tijdens de corona wel een stuk zien afglijden. En natuurlijk heb ik mijn zorgen en mijn slapeloze nachten. Maar ik weet niet van opgeven. Dus ik zal er alles aan doen om te blijven bestaan. En ook Pieter Verstoep hoopt dat hij snel weer naar binnen mag om te sporten. De dag begon met nevel en mist. En aan de Waggerse en Zeeuws-Vlaamse kust bleef dat best lang hangen. Nadat het oploste werd het zonnig met af en toe wat stapelwolken. En het was 15 tot 16 graden. Morgen is het bewolkt met kans op wat lichte regen. In de loop van de middag klaart het wat op. De temperatuur is flink lager dan vandaag en er staat veel meer wind. En tot zover Zeeland Nu. Meer nieuws vindt u op de app of website. En daar ook een artikel met het vaccinatieschema. Heel duidelijk op een rijtje gezet wie wanneer aan de beurt is voor een coronavaccin en door wie er geprikt gaat worden. Dan rest mij nog u een hele fijne avond te wensen. Tot morgen.